Als mijn muren konden praten, wat zouden ze jou dan vertellen? Zullen ze gniffelend zeggen dat ik omkom in de boeken, eindeloos veel van puzzelen, planten en kaaskoekjes hou, een schommelstoel heb waar ik nooit in zit en dat ik iets te veel tv kijk? De mjorren van Fjouwerhuizen in het Voegellaan in Dokkum liet je nou echt praten te kennen. Op de stien staan zinnen uit gedichten, onderdeel van het project Pratende Bouwwerken dat mensen onzet om weer echt met je oor het gesprek om te gaan. Het gaat om wat het gevoel van thuis voor jou is. Daar gaan alle zinnen over. We willen graag dat mensen daar met elkaar in gesprek gaan. Voor de weekbewoners, voor de mensen die je daar rennen, die denken, hé, wat is dat eens? En eigenlijk hopen we dat mensen daar terug met elkaar in gesprek gaan over dat gevoel van thuis. De poëtische woorden die het noten lezen binnen in Dokkum binnen schreeuwen toch buurtbewoners zelfs. C. Postmus is een van de dichters. Eigenlijk wie dit de eerste zin die ik voort op papier hier. Omdat mijn schommelstoel viel als thuis en planten en boeken en het maakt het eigenlijk net zo volle uit west best. Maar als ik die ding bij me had, dan viel ik me er thuis. Wenningstichting Thuis Wonen die hulp bij het vinden van geschikte wenten en belutsen bewoners. Bewenster Janna die stelde haar gevel ook beschikbaar voor een mjorrenschildering. Ze mocht zelfs uitkiezen hokkers in op haar huis komen zoeken. Bij u staat op het huis Elsenij wen naar het plak van Harren, mijn plak, uw plak. Nou, dat komt dus uit een gedicht waar je wat in een schreun had over wat thuis voor diegene betekent. En we zeggen die zin en we dachten, nou dat omschreeuwt het voor u ook. Het is uw plak, uw veilige haven, uw plak waar we binnen met mijn gezin. En ja, dus ik ben er trots op. Het project maakt het al volle los bij de meesten. En dat is nou correct wat het waard. Dat meesten met een oor in peteer gaan. De een vindt het prachtig en de oor iets minder mooi. Het doet wat het dwam had. Wij willen graag dat mensen met elkaar in gesprek gaan. Dus dat is hoe dan ook goed. Tot nu toe ga ik zelf alleen de positieve reacties hoor. Maar er zijn veel mensen geweest die het mooi vinden. Maar nou ja, dat is dan zo. Wat als jouw muren konden praten? Wat zouden ze dan aan mij vertellen?